voelt zich wat onwennig als er kinderen in de buurt zijn. And they get in the way of his life. En kinderen staan hem gewoon in de weg. Here's another thing about the hero in the movie. Nog iets anders over de held in de filmverhalen. Now listen to this. En luister hiernaar. He is not given to God-honoring labor. Hij geeft zich niet over aan arbeid waarmee God verheerlijkt wordt. He does not work a 9-to-5 job. Hij heeft niet een baan van 9 tot 5. He's a spy. Maar hij is bijvoorbeeld een spion. Or he is a fighter pilot. Of hij is een gevechtspiloot. Or he's a Viking. Of hij is een viking. Or he's a motorcycle rider. Of hij is een motorberijder. But he doesn't work hard at a job. Maar hij is niet hard bezig met een verantwoordelijke baan. That's why, brother, Dat is waarom, broeder, when a fighter pilot walks into the room, all the little boys go, wanneer een gevechtspiloot ergens een huiskamer binnenloopt, alle jongens zoiets hebben van wow. but when you walk in as a faithful carpenter, they don't care. Maar als jij als een getrouwe, hardwerkende of timmerman gewoon naar binnen loopt, dan kijken ze helemaal niet op. Because they've been trained. Omdat ze geconditioneerd zijn door die films. He is not subject to the mundane or the common. De filmheld heeft niets te maken met het gewone. He never has to go to the grocery store. Hij hoeft nooit naar de supermarkt. He never has to get an oil change in his car. Hij hoeft de olie van zijn auto nooit te laten He verversen. never has to pay an electric bill. Hij hoeft nooit zijn rekeningen te betalen. And he never takes his screaming child to the dentist. En hij neemt nooit zijn huilende kind mee naar de tandarts. So Hollywood presents for us a man that is no man at all. Dus Hollywood die stelt ons voortdurend een man voor die eigenlijk helemaal geen man is. He's fictitious. Maar het is een virtuele man. He's a lie. Het is een voorgestelde man, zijn leugen. And if we compare ourselves to him, En als we onszelf aan zo iemand gaan spiegelen, we'll become very confused. dan raken we heel erg in de war. Now this is the biggest point. Dit is het belangrijkste punt. The Hollywood hero in the movie. De held uit de Hollywoodfilms He is a moral and ethical contradiction. is moreel en ethisch gezien in contradictie. Er klopt iets niet moreel en ethisch gezien. He will risk his life to defeat the enemy and save the world. Hij riskeert zijn leven om de vijand te overwinnen en de wereld beter te maken. While at the same time he's a drunkard. Terwijl hij tegelijkertijd veel drinkt. And a womanizer who has a miserable life. En een man die vrouwen verslindt en er eigenlijk lamlendig aan toe is. So one of the reasons that men do not desire to be the head of a home. Dus een van de redenen waarom mannen geen verlangen hebben om echt leider te zijn van hun gezin. Is they're misled by the media. Is omdat ze gewoon misleid worden door de media. And you say, well, I never watched that. En dan zeg je misschien, ja, nou daar kijk ik nooit naar. But your culture does. Maar de hele cultuur waarin je leeft doet dat wel. And you are influenced by your culture. En ook jij wordt beïnvloed door je eigen cultuur. The people around you. De mensen rondom je heen. Now here's another reason why men do not want to assume the head of their home. Ik geef je nog een andere reden waarom mannen de rol van het hoofdschap niet op zich nemen. Because it's hard work. Omdat het gewoon hard werken is. Disobedience. Ongehoorzaamheid dus. It's hard work. Het is hard werk. It requires self-sacrifice. Het eist zelfopoffering. And it requires the reorientation of your life. En het vereist een hele andere oriëntatie op het leven. You have to say goodbye to your personal ambitions. Je moet je persoonlijke ambities loslaten. Your hobbies. Je hobby's. Friends. Vrienden. Not all the time. Nou, niet helemaal. But most of the time. Maar wel grotendeels. Now, let me give you some lies. Nou, laat me je wat leugens noemen. Lies that men think of. Leugens die mensen bedenken. That being the breadwinner is enough. Dat je de kost verdient is genoeg. A man works, let's say 8-10 hours a day at the factory. Een man werkt 8 tot 10 uur per dag in de fabriek. He walks in the door of his house. En hij komt dan 's avonds
thuis en loopt de deur, wandelt zijn huis binnen. Puts on his crown. Hij zet zijn kroon op. The king is home. De koning is gearriveerd. Where's my throne? Waar staat mijn troon? Gets in that chair. Hij gaat zitten op die stoel. Gets the newspaper. Hij pakt de krant. It's over. En nu heb ik het gedaan. I'm sorry, that's just not the way it's supposed to be. Het spijt me, maar zo behoort het niet te zijn. You think, but I have provided for my family. Maar dan denk je, maar ik heb toch de hele dag gewerkt om te zorgen voor mijn gezin. Well, let me shake your hand. Nou, laat me je de hand schudden. Congratulations. Gefeliciteerd. Here's a cookie. Hier heb je een koekje. Now get to work. En nu sta op en doe je werk. Here's a good rule. Dit is een goede regel. Now again, this is not some legal rule. This is just something to help you understand what I'm about to say. Nou, dit is niet een of ander wettisch regeltje, maar ik noem dit om je te laten begrijpen wat ik bedoel. But I do kind of have an unwritten law that I keep with me all the time. Sorry? I have a principle that I live by. Ja, er is een soort ongeschreven regel, een principe wat ik altijd met me meedraag en waarvanuit ik leef. While I am at work, Terwijl ik aan het werk ben, the children belong to my wife. dan horen de kinderen mijn vrouw toe. When I come home, En wanneer ik thuis kom, 5 o'clock, 5 uur, whatever, hoe laat dan ook, they're mine. dan zijn zij mijn verantwoordelijkheid. And they're mine until they go to bed. En ze zijn mijn verantwoordelijkheid totdat ik naar bed ga. Their dirty diapers are mine. Hun vuile luiers zijn mijn verantwoordelijkheid. Oh. Oh. Their baths are mine. Dat ze in bad worden gedaan is mijn verantwoordelijkheid. Playtime is mine. Dat er met ze gespeeld wordt is mijn taak. Reading the Bible stories together is my time. Samen de Bijbelverhalen lezen, dat hoort mij toe. They're mine. Ze zijn dan van mij. And you say, man, En je zegt misschien, man, that sounds like it would really wear you out. het lijkt alsof dat moet jou wel heel erg moe maken. I'm actually only 19 years old. Maar ik ben pas 19 jaar oud. I am wore out. It's hard. It's Oh, sorry. difficult. Oh ja, degene die dat zegt is pas 19 jaar oud. It will make you tired. Nou, het is waar, je wordt er heel erg moe van. Ik ben ook heel erg moe. This is what we're called to do. Maar dit is wel wat wij geroepen zijn te doen. I know what you're thinking. Maar ik weet wat je nu denkt. What about me? Maar waar blijf ik dan? Well, here's what I've discovered. Nou, dit is wat ik heb ontdekt. Unless you are married to Attila the Hun, Sorry. unless your wife's name is Attila the Hun, Oké. Attila the Hun, you know Attila the Hun? Unless your wife is a descendant of the cruel and violent Vikings, Oké. Tenzij je vrouw een afstammeling is van de vreselijk wrede vikingen, she's going to recognize what you're doing. dan zal ze heel veel respect hebben voor wat je doet. She's going to respect you for what you're doing. Dan zal ze zeer veel respect hebben voor wat je doet. And she's going to give you time. En ze zal je tijd geven. She's going to come up to you one day. En dan zal ze naar je toe komen. This is what my wife does to me. En dit is wat mijn vrouw dan voor mij doet. She goes, you've been working hard. En dan zegt ze tegen me, je hebt zo hard gewerkt. I really appreciate it. En dat waardeer ik enorm. Now here's your bow. Nou, hier heb je je drankje. Here's your arrows. Oh nee, hier heb je je boog en hier heb je je pijlen. Go outside, have a good time. Ga naar buiten en heb een goede tijd. Kill something and bring it home. Ga maar lekker jagen en dood een dier en neem hem mee naar huis. And then we'll eat it. En dan gaan we dat samen opeten. Remember, I'm from America. I'm a Neanderthal. Weet je nog, ik kom uit Amerika, ik ben een Neandertaler. She will honor me. Zij zal mij eren. She will show appreciation. Zij zal waardering uiten. You see, here's one of your problems. Weet je, dit is een van je problemen. Your wife is tired. Je vrouw is moe. And she's demanding things. En zij vraagt je dingen. You're tired and you're demanding.